Een week lang stiert in het teken van het aaskiën van juf Betty van de Stapstien in Kolmersweg. Maar liefst 46 jaar had ze altijd werkzaam geweest als kleuterjuf en nu gaat ze met pensioen. Op de laatste schooldag werd ze nog één keer door ouders, baan en oud-leerlingen bedankt voor alle mooie jaren. Ik kan het om schreeuwen. Het is gewoon, ja, overweldigend. Prachtig mooi. Ik geniet er ook griezelijkst van. Ik hoor er om griezelijkst om iedere keer. Dus ik ben lang blij dat ik nou gewoon praat. Het is zo bijzonder. Dus als je mal zeggen dat mijn eigen wat vreemd zit of dat het wat hiepen eromheen is, is al van goel, nee? Maar je zei je goelt net omdat ze verdrietig is, joh. Nee, alleen omdat ze heel blij is. Maar het is heel bijzonder. Hey, bedankt voor de bandjes die je naast. Ja, je hebt squat. Ja, dat is vrouwen. Dat is in hè? Fijn, hè? Ja. En was ophouden, begin Reense Roorda ziet 29 jaar in bij juf Betty in de klasse. Ik zie treien baan haar als juf hoorn. Nu komt er Betty persoonlijk nog dankzissen. Ik vind het heel mooi dat mijn baan bij haar in de klas zitten en dat ze echt zien en vielen mochten hoe die juf Betty wie. Ja. Aardig, en meelevend en puur op het been en net op een materie. Langsboord net op een materie, is dat wat ze willen, heel goed zullen. Maar echt puur op het been, hoe het been in de schoen staat. En van uw tijden, waar je naar de orde staat, altijd goed communiceren. Ik vind juf Betty lief. En ik vond juf Betty... Ik hou van juf. Ik wil juf missen. Zo, dan pak ik even de boesdoek er toch nog even bij. Je gaat het nog steeds Ja. Geweldig. Betty, wie het hier doet ze begon. In de jaren daarna is er een soort verhoren in het onderwijs. De druk wordt steeds meer opvierd en dus juist gewoon, nou ja, voor deze, het begint al hier al bij de beukers, het maakt steeds meer en meer, heb je soms het idee. Maar we blowen gewoon geneertje. En ik denk dat dat de kracht is. En als je het daar begint, dan komt er gewoon heel vol op die oren. Maar het is het mooiste beroep. Wat ga je het allermeeste missen? De blijdschap van de baan. De spontaniteit van de baan. Je had soms ook momenten wel thuis die het moeilijk wijzen kennen, maar je stapt er hierin en je ziet deze gezichtjes, de blijdschap. Dan ben je zelf weer blij. 1, 2, 3. Ja? Hartstikke goed. Lekker man. Hey, waarom gaat het goed hier, man?